Zo, ik ben vandaag in Amsterdam, waar ook een heleboel toffe events worden georganiseerd die bij ons op de agenda staan. Maar we hebben ook een heel leuk nieuwtje voor je, want we hebben een nieuwe feature gelanceerd. We hebben deze vraag heel veel gehad. In eerste instantie dachten we, past dat goed bij onze visie op live connecten? En uiteindelijk hebben we geconcludeerd, ja, het past er heel goed bij. En dit is wat we vanaf vandaag op Netwerkagenda Nederland ook aanbieden.